Ja, dames en heren, het waren de Blues Brothers. Die staan altijd garant voor een swingend optreden. Heel goed gedaan hoor. De jury. Henk Wassink, wat vind je ervan? Wat vond je ervan? Nou, ik vind het heel mooi. Blues Sisters, sorry hoor zingen, maar Blues Brothers. En is zeker heel goed opgeoefend, dat kun je wel zien. En het postuur van beiden, dat klopt ook precies. Ja, Sisters, het was weer helemaal geweldig. En ik weet het, ik heb het al vaker gezegd vanavond, het wordt geweldig, maar...